Goed weekend voor het Frieske betellen voetbal. Epke Zonderland op jacht naar eerste WK-goud. En Oordehooppartij onder voet van de Scheve Tour. Het is maandag 16 september. Dit is de sport in Bobbeslag. Goeien en welkom bij deze allerlaatste uitsturing van het sportprogramma Bobbeslag. En naast al neem de onderwerpen ook nog omtinkend voor het jubileum van volleybalclub Snits. Maar goed, dat aanstaan nou eerst het betellen voetbal. Want het waren Frieske betellen voetbalclubs kind waarom zijn op een poer best weekend. Sportclub Heerenveen wie in een wier spektakelstik te sterk voor de FC Greens. De ploeg van Marco van Basten woen met 4-2 en klom terug naar het tweede plak. Sportclub Cambuur pakte zijn tweede oerwinning van dit seizoen terug in eigen hoes met 2-0 te winnen van Heracles. En de Ljouwerters steen derde terug krees in het linkerrietje. De oerwinning in de mannelijke derby werd met een protte enthousiasme begroet in het Abelenstra stadion. Als de reekwolken oplutsen binnen zit er een eindstand van 4-2 op het boord. 6 goals waarvan 2 strafskoppen, 3 rode kaarten en 5 gele kaarten. Oftewel het wie een derby met alles erop en eraan. Ja, klopt ja. Er gebeurde van alles. Tackles, kaarten, mooie goals, spanning, sensatie. Dus ja. Ja, dat geldt dan voor de toeschouwers, maar dat geldt ook wel voor als je in het veld staat. Ja, nou, ik heb de tweede helft genoten en we hebben 4 goals gemaakt in de helft, dus we scoren altijd. En ja, dan is het heerlijk dat je zo in het veld staat en dat je hem zo eruit sleept. Ja, ik denk dat het vanaf het begin al echt een heel rare wedstrijd was. Rode kaarten en duels. En eerste helft speelden we niet goed, maar tweede helft wou iedereen echt voor knokken. En ja, we wisten gewoon dat het ook voor de support zo belangrijk was dit en voor ons. En dat we goede zaken konden doen als we zouden winnen. En iedereen wil ook gewoon van Groningen winnen. Bij Cambuur is de blitzkip Egret. Een dag na de 2-0 overwinning op Heracles is de training onder de Oudehou, midden in de stad. Er luidt een keertsveld vanwege de Oudehou-partij die ter sneu verkeerd is. Voor Cambuur een unieke kans om op dat plak de spieren los te maken. Kijk, mooi gezicht hè. En ook zeer verrassend dat er nog zoveel mensen zijn hier. Hè. Prachtig is dat hè. Wat staat hier? Misschien 300-400 man. Ja, dat is hartstikke leuk is dat. Dat is mooi. Dat geeft ook aan hoe de club leeft denk ik in Leeuwarden nu. De oerwinning op Heracles wie heel degelijk. Er waren amper kansen voor en zelfs wat Cambuur wel een beetje gevaarlijk en scoorde het 2 keer. Een verdiende oerwinning dus. Vind ik wel, natuurlijk. Als je de kansen bekijkt dan hebben we verdiend gewonnen. Hun hebben geen één kans gehad. En ja, 1 vrije bal die ging voorlangs. Maar verder hebben ze niks gecreëerd en geen kansen gehad. Dus ja, ik vind dat we zeer verdiend hebben gewonnen. Ja, zeker. Wij zitten nu zeker in een goede fase. De 0-0 tegen PSV was ook een belangrijke wedstrijd voor ons. En ja, dat we nu thuis ook dat publiek nog achter de rug hebben, dat is zeker positief voor ons. En dat is een belangrijke overwinning. Ja. Je zet nu ook wel steeds weer die standaard voor jezelf neer. Ja, maar dat is ook leuk hè, om die lat hoger te leggen elke keer. Hè. En, we gaan niet van hard van stapel lopen, we gaan gewoon normaal doen. En we gaan knoerten hard trainen. En gewoon beentjes op de grond houden. Epke Zonderland is drok in taarrieding op het WK over 2 weken in Antwerpen. Groot doel is daar het goud op het rek, want wereldkampioen dat mist nog op zijn palmares. Pas in juni begon Zonderland weer echt voluit te trainen na zijn Olympische goud van Feline Ier. De studie en ook orenverplichtings kregen even de prioriteit. Epke Zonderland had het ritme van 10 keer in de week trainen weer oppakt. Het is woensdagmorgen 8 uur. Epke meldt hem bij trainer Daniel Knibbeler. Er zit een hersteltraining op het programma, want Zonderland is net 100% fit. Dan de weekend hier ik al wat verkouden. En ja, dan herstelt die wedstrijd tussen gisteren even doorheen en dan merk je dat er even een nijsleep krijgt ervan. Dus nee, ik moet even rustig aan doen. Want wat vernimt dan? Nou, het is wel juist wat meer. Ik wat hollepine en wat griepig gevoel. En ja, nou is ik gewoon wat verkouden en wat vermoeid. Dan merk je wel dat het impact heeft op je lichaam. Dus dan is het het best om die romte te aan om te herstellen. Want als nou we terug in is als het oud aan de weekend, dan is het nog even van huis. Hij maakt het hem net de meeste zwargen. Gewoon rustig terugtrainen. De vraag is of hij fysiek op tijd klaar is voor het WK. Want de Olympisch kampioen traint nog net zo lang op 100%. Ja, vanaf juli heb ik mijn studie stopzetten. Dus ja, in ieder geval de laatste trainen
verder het WK heb ik fulltime bij de sport bezig kunnen wezen. Het gaat bij hem eigenlijk alleen maar om zijn fysieke fitheid. Je moet gewoon een bepaalde explosiviteit en wat kracht in dat lijf hebben om die elementen überhaupt te kunnen maken. Maar coördinatief zit dat er gewoon in. Dus als hij goed fit is, dan kan hij het altijd. Toch vindt Zonderland het dreig om de trieën weer op te pakken nadat de focus even volslaan op de studie lag. Ja, het is wel een hele omschakeling geweest. Maar ja, goed dat we ja, een bewuste keuze dit hier om meer in de studie te investeren. En ja, eigenlijk deze man heeft pas de trainingen dus echt super fit best. En ik net elke keer. Maar nou pas komt die vorm waarom. Dus ja, dat duurt wel even voordat we echt die vorm is. Opvallend genoeg zocht Daniel Knibbeler er hier loostje aan. Hij vindt dat zijn pupil verbazingwekkend vlug weer op niveau kwam is. Ik had wel inderdaad gedacht dat het een wat langere weg zou zijn. Maar hij heeft natuurlijk in dat jaar wel zijn lijf goed onderhouden en wel voldoende blijven bewegen in ieder geval. En er zit door al die trainingsjaren zit er bij hem al zoveel informatie in dat lijf, dat heeft hij zomaar teruggehaald. Dus op het gebied van weer op kracht te komen, coördinatief weer op orde alles hebben. En de ervaring zit er ook in, dus nou, dat ging verbazingwekkend gemakkelijk eigenlijk. Nu komt het, de 3 combinaties. Daar is de eerste en de tweede en de derde. Jawel, hij heeft het geflikt. 3 vluchtelementen op rij. Zonderland zal op het WK net dezelfde rekoefening turnen als op de Spelen. Krijg iets zoals. Ik heb ja, eigenlijk de 10 elementen die ik op de Olympische Spelen die zitten nog steeds in. Ik heb 4 vluchtelementen, waarvan nou, de eerste 3 achter elkaar wien, zoals de meesten wel weten. En eentje die we dan letter op de oefening los. En nu kies ik ervoor om de eerste 2 vluchtelementen aan mij te combineren, dus die doe ik achter elkaar. Dan maak ik een paar tussenslingers en dan doe ik de volgende 2 ik weer achter elkaar. Geen 3 vlechtelementen achter elkaar dus, maar zo'n orenturners daar nou misschien wel mee komen. De concurrentie is er in elk geval maar dwaande. Ik heb een paar filmpjes gezien, inderdaad. Nou, de eerste weer van Bardeurlo, turner uit Nederland. Die wie er als eerste bij. En verder heb ik inderdaad wat meer combinaties gezien van verschillende vluchtelementen. En dat, ja, ik een jongen uit Oostenrijk die voor mij 3 vluchtelementen achter elkaar ding. En ja, uit Japan, ik 3 achter elkaar. Dus inderdaad, ze zijn er wel mee bezig. Maar die 3 van de Olympische Spelen, dat zal net gebeuren, denk ik. Wat de concurrentie ook docht, Zonderland had maar 10 oefening, maar 1 doel. Als het goed is, is het de heegste uitgangswaarde die we turnen. Dus dat is dan moet voldoende wijs om wereldkampioen te kunnen worden. En nou ja, dat is natuurlijk mijn doel. Ja, dit weekend voelden de resultaten van Zonderland trouwens een beetje aan. In het Kroatische Osijek eindigde hij als 4e op het rek. En door een val van de Brege eindigde hij op dat tastel als 8e. Het WK begint over 2 weken en is dan in het Belgische Antwerpen. En gasbaancoureur Yannick de Jong is dit weekend vice-wereldkampioen geworden bij het WK Langbaan. De Jong ried in het Franse Morizes geen goede wedstrijd en helemaal 9 punten. Maar dat wie liep wel genoeg om de noemer 3, de Engelsman Richard Hall, achter hem te houden. Wereldkampioen was te vinden Jonas Kilmakorpi. Onder voet van de Oordehouw keertsten Auroene Sneun 30 hardklasse haar laatste partij van dit seizoen. In het rand van het 100-jarig jubileum was er net keerst op het terrein van Sonneborg, maar echt in het skaat van de Skeve Tour, midden in de stad Ljouwert. Een week lang hebben we 10 ton vrijwilligers dwam de West om onder voet van de Oordehouw een nagelnije gasmodel te lezen. Het is een onwerkelijk, maar ook een prachtig gezicht. Van onderen, maar ook van boppen. Want als je boppen op de Oordehouw steen dan ziet het er zo uit. Toch had voorzitter Robert Roosjen min slept. Vrede nacht voelt het wetter met bakken uit de loft. En Roosjen maakt het in bot zwargen of het viel zo volle wetter wel onkeer. Ik heb er nachtmerries van had vandaag van over het weer en het water wat allemaal vallen is. Maar het veld is prachtig en prachtig mooi bespeelbaar. En ook de keertsers zijn razend enthousiast over het keertsen onder de Skeve Tour van Ljouwert. Mooi, ik ken het natuurlijk. Ik ben Ljouwerter van oorsprong en ja, de mooie keertsen onder de Oordehouw. Nou, dat is machtig vanzelf. Schitterend, hè? Ik vind dat de Oordehouw er eigenlijk volle mooi bij loopt. Dat contrast van het gas en die reden stien, ja, schitterend.
De Oordehoutpartij is traditioneel de laatste partij van het seizoen. Voor Volkert van der Wij betekent het ook een eind van een lange keertscarrière. Hij neemt afscheid van de sport. Van der Wij beleefde zijn sportieve hechtepunt in 2003 doet hij met Karel Nijman en Johannes Dijkstra de PC won. Het weer helemaal uit het niets en samen met Johannes en Karel. Ja, dat vind ik dan wel het mooiste moment in mijn hele carrière. Is het dan nog tijdens die PC dat je steeds van als ik daarom denk, als ik aan die PC denk, ja, dan is dat toch eigenlijk wel het moment? Nou, dan denk ik toch aan die bal die Johannes opslaat op 4 fjouwer zoals gelijk en die diep achterin en teken denk dat die kweer gaat en uiteindelijk wordt 4 weer gelijk. Dan is dat wel het moment waarop wij denken de PC uiteindelijk moet. Hè? En zit het goed bij Johannes Dijkstra tussen die brengt hem heel diep, En dan brengt de simpel en dan mooi is het dat je wat door. Jongen, chapeau voor Johannes Dijkstra. Het parcours dat dit seizoen de meeste overwinnings pakte is dat van Gaëtanne van der Bos tegen Triemstra en Daniel Iziger. Overkeer wint zij de sterkste. En toch moet de mooiste overwinning van dit seizoen van Daniel Iziger nog komen. Mocht ik de Oordehout winnen kunnen, dan zou dat wel een heel mooi moment zijn. Dus eigenlijk, maar die mooiste moment van dit seizoen moet eigenlijk nog komen. Dat is pas om 11 seizoen eigenlijk. 6 uur. Ah, dat zou wel heel mooi zijn, maar dat zou wel een prachtig mooi moment zijn, ja. Cornelis Terpstra en Reense Pieter Hiemstra keert ze op deze dag met Tjesse Steenstra. Op papier een sterk parcours, maar ze verliezen toch in de hele finale verrassend van het parcours van Pieter Bakker. Maar toch kan het seizoen voor Hiemstra net mistikken. Reense Pieter beleven zijn finest moment dit jaar op 21 juli. Ja, nou ja, daar hoeven we niet om heen te draaien. Ik heb het 9 keer geprobeerd, of nee, 8 keer geprobeerd en de 9e keer mocht ik de PC winnen met Johan en Hielke. Dat is absoluut het hoogtepunt in mijn seizoen en in mijn carrière uiteraard. En is daar de concentratie bij Johan van Mullen die toch weer gauw de oren neemt. Nou, Wolvers zit bal en de bal gaat richting de bal. Ja, het is al de winning van Johan van der Meulen. Oh, wat zal daar de emotie groot bij wezen. Als ik één ding moet noemen, dat is de focus die wij alle drie de hele dag hadden. Dat heb ik het seizoen verder niet weer zien. En ik denk dan dat het ook zo wezen moet dat wij die dag echt met z'n drieën zo piekt hebben. Want dat hebben we niet weer gedaan. En dat is dat we in mijn beleving het seizoen ook beter wezen moet met ons bestuur. Wij hebben gewoon te meer won. De PC van dit jaar is ook voor Cornelis Terpstra een dag om net goud te vieren. Terpstra kreeg in 2006 een slim ongeluk. En daardoor had hij jarenlang net sportenkind. Pas in 2011 maakte hij een voorzichtige rentree op de keertsvelden. En dit jaar is Cornelis Terpstra voor het eerst weer waarom op het Zoekeloon. Natuurlijk die hele finale, dat we dat winnen. Zien het parcours van Gert-Anne. Dat is natuurlijk een heel speciaal moment. Dan die ontlading, zeg maar. Er zit zo'n soort spanning die er opbouwt. En zo'n soort focus en zo'n soort beleving die staan in zijn wedstrijd gooist. En ja, als dan de laatste slag west is, dan die ontlading en dan een mooie parcours. Daar heel even van genieten. En tegelijkertijd, ik weet dat je weer verder moet. Ja, dat zijn wel hele speciale momenten. Cornelis Terpstra, daar komt er. Op die Soisfjouwer, brengt de bal voorin. Oh, hij zit erin. Daniel Iziger wil dit de bal stuitje. Dan kan tegen Triemstra er net niet bij. En dan is de finalist vorig jaar de premie de favorieten voor deze 160ste BC. Het op papier sterkste parcours hier op de Oordehoutpartij is het parcours van Gaëtanne van der Bos, Marten Veenstra en Daniel Iziger. Maar zij hebben het maar dreigd in het parcours van Teke Triemstra, Pier Piersma en de oorskiernemende Pieter Bakker. Het is 4 voor metrijen en 6 gelijk. Het parcours van der Bos zit op de deer. Pieter Bakker en die opslag valt centimeters. Het scheelt heel niet, maar hij valt correct boeten. En daarmee wordt het 4 fjouwer. Het is het absolute kantelpunt in deze partij. Want deze klap komen ze net meer te boppen. Het is 4 weer gelijk. En Skinner Sois, Pieter Bakker met de opslag. En ook die valt boeten. En daarmee wint het parcours van Van der Bos, Marten Veenstra en Daniel Iziger de Oordehoutpartij. En daarmee had Daniel Iziger zijn hechtepunt van dit seizoen te pakken. Jeetje Minneman in deze setting en ja, nog nooit doen. Zo'n finale uiteindelijk ik nog 4 draaien achter een heel sterk parcours. Dit goed keerst. Ja, wij keerst weer goed, maar we komen wel achter en we komen bij en we winnen gewoon. Fantastisch. Ja, mooi niet. Feest in Snits, hyper de piep hoera. De volleybalstad vierde het 50-jarig jubileum van Olympus. En dat is een van de 2 fusieclubs van de nieuwe vereniging, de VC Sneek, die ten jochetje en zo'n joch opgerucht is.
Die andere visieclub is Animo. Van beide oud-volleybalgrutmachten samelen haar honderden leden en oud-leden in de Sneker Sporthal om waarom te zien op die glorietijden. Een reportage over hoe het wie, maar ook over de toekomst. Eind 80, begin 90 jaren weer Matje de Vries, een van de toppers bij Olympus. Zij maken de echte glorietijden mee. Ik ben hier in 83 gekomen. Vanuit Dokkum. En toen had ik al 5 landskampioenschappen meegemaakt. En toen was het met Hans van Wijnen gingen we hier gewoon weer iets opbouwen. Dus we speelden toen eerst tweede divisie. Dus vandaar is het opgebouwd naar de eerste divisie. Toen ben ik gekomen. Kampioen in de eerste divisie en toen eredivisie. En meteen landskampioen. Achteraf is dat wel een beetje snel gegaan. Er weer een wel heel erg hectische tijd. Zeker in de ontwikkeling van het volleybal in het noorden. Olympus was onder de succestrainer Hans van Wijn, Nederlands kampioen, 10 keer achter elkaar. En dat is een geweldige professionalisering voor waar wij als amateurbestuurders, maar dat winnen we. Daar mochten wij in omroeien, laat ik het zo maar zeggen. Er kwam ongelooflijk prot op u zou. En daar best dan als voorzitter best er eindverantwoordelijk voor. Maar wat de meeste jongens al hier verzetten hebben en de dames, laten we dat veerten. Dat hebben we gewoon net te besproken. Olympus weer doe synoniem voor top vrouwelijksvolleybal. Wie de mooie die het al een keer over Animo. Een van de toppers van doe weer Jan Postuma. En hij maakt een heel soort mee bij zijn oude vereniging. Ik ben 15, 16 hier, toen kwam ik uit Dokkum hierheen. En eigenlijk wie dat nog in de oude sporthal, de C-kanhal. Die is er nog niet meer, die is leidt op plat. En daar hebben wij een hele soort traint en spelers, zeg maar. En dat wie doen nog eerste divisie. En dat wie mijn naam natuurlijk mijn Paul Sliedrecht en als trainer. En het bestuur daarachter. En we hebben een fantastisch leuk team, gezellig. En zowel het werkje in het veld, maar ik buiten het veld hield me genoeg te doen. En het weer een heel sterk team. Die 97 weer daar toch de fusie, VC Sneek. Ja. Wat vind je daarvan? Ja, nou ja, dat is ja gebeurd, maar het hier van mij net hoeft. Enkel, er waren geen bestuursleden meer. En toen kwam er een voorzitter en die hier eigenlijk enkel maar de opdracht, hel je dat spul bij elkaar. En maak je er een club van. Nou, dat is net verkeerd. Die komt maar voor toch uit, no? En dus bouwt VC Sneek mij een heel jonge selectie aan een weeromkeer in de nationale top. Dat ging vroeger heel los. Wij hadden wel in die periode dat we talenten aantrokken. Dus het was niet allemaal eigen kweek. En we proberen nu wel gewoon met eigen speelsters ver te komen in de Eredivisie. Dus het is een kwestie van goed trainen. En zo proberen landskampioen te worden ooit. Alles is mogelijk, maar dan moeten jullie wel de meiden even wat tijd gunnen. De competitie is al anders. Het spelen qua puntentelling is anders. Ik denk dat je die tijden niet met elkaar kan vergelijken. We hebben natuurlijk veel meer concurrentie ook van beachvolleybal. Dus alles wat een beetje lang en groot is, gaat ook vaak beachvolleyballen. Dus ja, ik hoop het, maar garanties kun je niet geven. VC Snits wint met 3-0 van eredivisionist Alterno uit Apeldoorn. De toekomst die wordt bij mij betrouwen te meten, jongen. We zijn een hele soort oudspeelsters van de glorietijd van Olympus. Die ben nou trainster of coach bij de jeugd. Nou, dat vind ik fantastisch. En ik denk dat we daar een beetje met elkaar in kunnen. We houden vast aan die lijn om vooral de jeugd op te leiden. En geen gekke dingen man, maar duur betalen speeltjes en dat soort zaken. Dat ken gewoon net. Dat we het nog heel veel brengen kunnen. Ja, en zo zijn we aan de eindkant van deze allerlaatste uitsturing van Boppenslag. Maar het programma haast 20 jaar met een protte energie en willen maken. Boppenslag is in al die jaren een protte verloren
En we nemen dan ook oorskier mijn oersjoch uit het archief. Op 6 maart 1994 wie Boppenslag dus voor de allereerste keer. En Joert, 16 september 2013 is het voor het laatst. Of wie het nou december. In elk geval nog een hele gezellige joen. Dag. Welkom bij Boppenslag. Keertsen, voetbal en Erika Terpstra, dat zijn onder andere ingrediënten van dit Frieske sportprogramma. Welkom. Goejoen. Nog meer is Sportclub Heerenveen een seizoen zo dramatisch begonnen. Leo de Wacht en de laatste Ronnie Pander, de onvierder en enige mijn contract in de boekse. Max Houttuin die neemt de corner, heel hut. En er wordt een verschrikkelijk hut inkoop terug Ronnie Pander. Wolfertjenne de 1-1 van Pander in de blessuretijd. Trainen 4 keer in de week en dan word je eigenlijk het heugste. Maar dat is natuurlijk heel moeilijk zitten. Maar ik de lok had zelf. Dan Keertsen. Juster wat het keertseizoen afsletten op de oude houtpartij in Ljouwert. Minnesma is haar snappen te horen. Nou, die komt nog wel voorbij de Keert. En met een skuur eraan en die dat attack. Knap je. Dan is het uit. Zo pakken de winst. Minnesma, Porten en Skuren. We beginnen eerst even te voetballen, want Harkemasse Boys kregen van de media ASV dronten op bezitten. Harkemasse Boys naar 3 wedstrijden 0 punten en dat is net goed voor het zelfvertrouwen. Het publiek is ontevreden, gewoon supporters praten al over de nijcompetitie en het scheelde niet of de eerste witte boesdoekjes hier terug het stadion wapperen. De Utra van Babos, het terugkoppen van Schenning en dan een verwoestende knal van Orlando Engelaar. Ene keer gaat het best en dan wordt het is dus 10 jaar achter elkaar en eigenlijk onvoorstelbaar goed gaan. Nou, dan hebben we een keer een periode en gaat het wat minder. Nou, so what. En dan die club. Cambuur krijgt weer een zwiere wedstrijd thuis in de nummer 4, Helmond Sport. Als je heel erg depri bent, dan moet je bijna opgenomen worden in een inrichting. Scheelde niet veel, toch? Nee, zover is het niet. Het is wel zo dat ik teleurgesteld was, absoluut. Harkemasse Boys waard verliezen hier met Oelmacht kampioen in de eerste klasse. De Harkieten willen dit seizoen in de haatklasse mij draaien om de boppers te plakken. Als je altijd je best doet, en dat zijn het altijd lukken, hè. Dat zit ook wel eens een keer heel waardeloos worden, maar ja, dan drinken we altijd bier en hebben een protte plezier met je dan. En dit wie het wat de sport onbelangt. Een gezellige jongen. Toch. En dan zag je de sport van manje 16 september. Ik zou zeggen nog een hele noffelijke jongen.